Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over enkele actuele zaken rondom de energiesector. En hoewel het niet rechtstreeks en alleen maar de energiesector is, is het deze week wel importheffingentijd. De 2e april, dus woensdag, is het volgens Trump Liberation Day in Amerika. Wat dan liberated wordt, dat is even de vraag. Maar hij wil er een feestdag van maken dat hij op 2 april een heleboel importheffingen bekend gaat maken. Nou, ze zijn eigenlijk al bekend. En dat ze 3 april daadwerkelijk ingaan. En dat gaat heel breed, over meerdere sectoren. En ja, ik weet niet wat dat Liberation. Heb jij enig idee, Ronald, wat we met dat Liberation Day, wat we daar nou mee moeten? Nou ja, de liberation, zoals ik het opvat, is natuurlijk gewoon het vrij worden van de afhankelijkheid die je hebt ten opzichte van niet bevriende naties, om het zo maar te zeggen. Dat is de liberation. Ten tweede is de liberation dat Amerika eindelijk kunnen gaan kiezen voor hun eigen Amerikaanse geproduceerde producten. Dat zien ze ook als een soort vrijheid natuurlijk. Dat leeft wel wat sterker, denk ik, in Amerika dan hier in Europa. Dat ze trots zijn op hun eigen producten. Ja, en of die vrijheid dan behaald gaat worden door importheffingen, dat is natuurlijk dan wel eventjes de vraag. Want de bedrijven die voelen al de eerste problemen. Met name gaat dat dan over de onzekerheid. Denk ook aan de aandelenkoersen. Hè. Dat zien die bedrijven ook. Het gaat niet over de huidige winsten, hè, maar over de toekomstige winsten natuurlijk, de aandelen. Ja, en de burger die heeft natuurlijk nog helemaal 0,0 gemerkt van de importheffingen. Dus ja, eigenlijk gaat de komende maanden pas duidelijk worden of ze inderdaad vrijheid gaan krijgen of vrijheid met een prijskaart. Ja, want ik denk dat de vrijheid duur betaald gaat worden, want ja, inflatie gaat omhoog. Goldman Sachs heeft ook aangegeven dat ze dus zien dat die inflatie omhoog gaat, prijzen gewoon stijgen en zijn ook nu bang voor een recessie in de Verenigde Staten. Ja, dan is de hoop natuurlijk vanuit Trump dat Amerika het oppakt en dat er na eventueel een dipje dat de economie van de Verenigde Staten weer goed loopt. Ik denk dat dat wel heel lastig wordt, want je ziet toch overal dat de consumenten zeggen van ja, we gaan gewoon minder Amerikaans kopen. En ik had zelf vorige week aangegeven, ja, moet je dan nog wel bij de McDonald's eten? Maar de McDonald's, ondanks dat het een Amerikaans bedrijf is en de franchise natuurlijk wel geld oplevert, maar de McDonald's in Nederland heeft eigenlijk alleen maar Europese voedingsmiddelen, omdat ze die Amerikaanse niet eens mogen invoeren hier. Want wij mogen heel veel van het Amerikaanse voedsel hier niet eens hebben, omdat er allemaal giffen en hormonen in zitten die we hier niet willen hebben. Dus ja, het is natuurlijk altijd wel even een punt, wat is nou precies Amerikaans en wat niet. Even een ander punt, wat natuurlijk heel veel van belang is. Door deze importheffingen die overal ontstaan en tegenmaatregelen, is er chaos. En zien we dat dan ook al terug in energieaandelen, Ronald? Nou, ik denk eerlijk gezegd dat je dat nauwelijks nu nog ziet, omdat er nog echt heel veel onduidelijk is over de mate waarin Trump het af wil zwakken of niet. Hè. Dat is natuurlijk, elke keer horen we van als je dit doet, dan gaat dat gebeuren. En als je ons dan samen gaat werken, bijvoorbeeld als Europa dan ook nog eens een keer samen gaat werken met Canada om Amerika te pesten, dan gaan we jullie nog extra belasten. Nou ja, Europa is nog bezig met het formuleren eigenlijk van een antwoord op al die importheffingen. Is ook nog niet besloten welke producten het gaat betreffen. Dan wachten ze weer af. Ja, hoe zwaar zijn wij de klos 2 april? En ik begrijp dat nu momenteel, vorige week eigenlijk al, er samen wordt gezeten om te kijken op welke producten het moet zijn. En ja, daar wordt dan al bij gezegd, tenminste het artikel wat ik las, laten we nou niet te zwaar inzetten met importheffingen, omdat we anders de kans hebben dat we nog zwaarder dus ja, je ziet alweer een verdedigende houding van de EU, heel afwachtend. Ja, en dat zal Trump natuurlijk ook wel in de kaart spelen. Dus ik denk eerlijk gezegd dat Trump gewoon eerst vol erin gaat. En dan kijken weer waar de andere landen mee terugkomt. In plaats van dat we nu duidelijk gaan zien waar Europa en andere landen mee komen. En dat Trump daar weer zijn beleid op af gaat stemmen. Ik denk dat Trump gewoon in de driving seat wil zitten. Die blijft gewoon zijn kogels afvuren. Ja, en die kijkt dan gewoon hoe de reactie is van de verschillende continenten of landen. Ja, ik vind het zo ongelooflijk. En we weten allemaal dat hij een bully is.
En je zou moeten weten dat je een bully gewoon een dreun op zijn neus moet Ja, geven. Dan houdt ja, hij op. En dat ja. doen we dus pertinent niet. En Nee, en ik vandaag ga ook ervan weer een stuk, ik snap het ook niet. Vandaag ook heel stuk. Ik heb ook 3 artikelen vanochtend. Ik zat lekker aan de koffie naar LinkedIn. Ik denk, nou weet je, laten we nou eens een keer kiezen voor onszelf. Weet je, het is altijd het geschipper tussen China en ik snap dat, hè, en Amerika, omdat je als handelsland, zeker als Nederland, hè, maar ook als Europa. Maar op een gegeven moment, het enige wat er nu gebeurt, is dat we onze positie aan het verliezen zijn. Dat ging ook een stukje over natuurlijk die energiekosten die maar blijven stijgen. In China blijven ze doodleuk natuurlijk gewoon kolen doorstoken. Dat is allemaal goed voor hun economie. Met alles wat ze daar subsidiëren. En ondertussen proberen wij in een soort poldermodel met Trump om te gaan. Ja, ik denk, je poldert maar eerst binnen de EU. Maar je moet wel komen tot een daadkrachtig antwoord. En net precies als jij zegt, ja, laten we het even zachtjes zeggen, het wordt uitgezonden, maar het woord narcist vind ik wel een woord dat past bij Trump. En wat je bij narcisten moet doen, is je moet ze geen waardering geven. En je moet zeker niet laten zien dat je zwak bent, hè, want dan drukken ze door. En reken ook gewoon niet op goodwill, want dat komt er gewoon helemaal niet. Dus je moet een narcist eigenlijk het beste erbij is eigenlijk uitsluiten, omdat hij altijd, een narcist zoekt eigenlijk naar bevestiging dat hij het goed doet. En als hij niet meer bij het groepje hoort, dan wordt hij heel erg onzeker. Dus, maar dat uitsluiten krijg je pas als ja, een daadkrachtig optreden komt en eensgezind. En dus leuk natuurlijk met Defensie wat we nu aan het doen zijn. Broodnodig, maar het gaat er nu om dat we nu echt een standpunt innemen met de importheffingen. En laten zien wat er nu gebeurt. Want je las ook met ASML nu. Ja, die hebben echt ook nu grote problemen. Die zeggen, oké, wij worden gedwongen gewoon naar het buitenland te gaan. Andere dingen te gaan doen. Want Europa steunt ons niet genoeg. En ik snap dat de politici het heel druk hebben, omdat heel veel vraagstukken nu liggen op tafel. Maar volgens mij is het woensdag heel, heel snel. Ja, dan hebben we nog 2 dagen om te komen tot een standpunt. En als dat dan weer is, ja, we wachten wel even en kijken. Misschien wordt de soep niet, want dat is het meer. Hè? Misschien wordt de soep niet zo heet gegeten. Maar elke keer wordt het heet gegeten. Dus ik denk, ja, wat leren wij daarvan? Nou, helemaal niks heb ik het idee. Want het blijft maar inderdaad pappen en nat houden en maar hopen op. En dat hopen op, dat is inderdaad wat je zegt, niet een punt. Dat gaat gewoon niet lukken. Trump zoekt naar zwakheid en hij ziet iedere keer die zwakheid in Europa. En dan houdt hij niet op. Wat nu wel opmerkelijk is, dat viel mij op, is dat hij voor het eerst heeft aangegeven dat iemand die in Russische olie gaat handelen, kan rekenen op 25% importheffingen. Dat is voor het eerst dat hij zegt, van, hey, we gaan ook Rusland aanpakken. Blijkbaar is dan in dat verhaal, in die onderhandelingen met Rusland rondom Oekraïne, is er dan toch eindelijk iets gebeurd waardoor hij zegt van ja, ik ben ze eigenlijk ook wel een beetje zat daar. Hij is net zo beroerd bezig met Oekraïne, want die heeft zich ook zwak getoond. Maar blijkbaar is het dan nu ook dat hij tegen Rusland is. Alleen misschien jij het kan uitleggen. Hoe wil Amerika, de Verenigde Staten, hoe wil die een 25% importheffing gaan heffen als iemand op Russisch, of in een Russische olie handelt? Ik Nou, zie oké, het nog niet. nou, het eerste punt is, het gaat over waarom die dat doet, is dat de herverkiezingen zouden moeten komen in Oekraïne. Daarop heeft Trump gezegd, nou, dat gaan we dus niet doen. Dat is een democratisch proces, hè, binnen Oekraïne zelf. Als wij de indruk hebben dat jullie nu bewust die staakt het vuren periode niet na willen komen, dan kom ik dus met die 25% importheffing. Nou, die importheffing inderdaad, die is natuurlijk totaal niet uit te voeren als je Russische olie koopt, want landen die importeren dat gewoon klaar. En daarom noemt hij het ook geen belasting of een boycott, maar bewust importheffing. Zodat als jij met je handen als land aan Russische olie komt, in het geval dat die sanctie inderdaad gaat gelden, dan kun je rekenen op een invoerheffing van 25% op wat voor goederen dan ook natuurlijk. Met name omdat je niet weet welk land het zou gaan zijn. En dan moet je ze natuurlijk nog in dat land, moet je dus bepaalde producten of diensten aan gaan wijzen die dan onderdeel vormen van die 25% extra importheffing. Dus hij kan daar ook niet specifiek. Het is echt een waarschuwing. Het is en een waarschuwing aan Poetin van schiet nou eens op en niet steeds heronderhandelen wat we al gezegd hebben, wat gewoon niet gaat gebeuren. Dat is eigenlijk het voornaamste. En hij hoopt daarbij eigenlijk Poetin nu gewoon onder druk te zetten om sneller die oorlog te kunnen beëindigen. Ja, dat zal het ongetwijfeld zijn. Ik denk alleen dat het allemaal bluff is, want ze hebben zoveel mensen ontslagen dat de overheid in de Verenigde Staten amper in staat is om zichzelf nog te runnen. Laat staan dat ze dan ook allemaal dit soort dingen nog eens een keer kunnen doorvoeren. Maar goed, buiten dat. Hey, ik heb gezien dat de kolenprijs
omlaag is. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, dan zal ik eventjes het scherm even delen. Als het goed is, zie je nu een grote kolengrafiek. Daar ga ik eventjes kijken. Klopt dat, Tom, dat je dat Ik nu zie ziet? er een aantal, ik zie er 7. Ja, nu is die groot. Ja, oké. Oké, gaan we eerst even. Goed, dit is de kolenprijs. Hè. Je ziet eigenlijk sinds 2000, eind 2022, begin 2023. Hè, het gaat niet om de prijs. We zitten hier ongeveer helemaal aan het eind zitten op $100 ongeveer even. Maar het gaat om de trend. Nou, die is alleen maar aan het afkabbelen, afkabbelen. Je ziet zelfs nog een versnelling sinds het vierde kwartaal van 2024. En die prijs die blijft dalen. En hoe komt dat? Ja, dat komt natuurlijk omdat die aardgasprijs relatief hoog is. En in het Verre Oosten stoken ze natuurlijk die kolencentrales tot maximum nu. Omdat dat veel en veel goedkoper is. Ik weet niet precies hoeveel, maar het is ongeveer scheelt het €40 per megawattuur dat het kolen goedkoper zijn dan LNG, geïmporteerde LNG. Nou, dat is een hoop. Ik kan het een ander plaatje laten zien. Even over los, het gaat om de grote lijnen. Je ziet dat de gele en de bruine lijn, nou laten we maar gewoon even zeggen blauw. Beginnen we eventjes met de gewone natural gasprijs. Ja, je ziet hoe omhoog die is gegaan in december 24. Nou, dan hebben we gewoon de Henry Hub prijs. Dat is de bruine prijs. Je ziet dat die sinds november ook in die lift zit. En dan zie je vervolgens de kolenprijs, die groene, nou, die zie je gewoon die is daar vrij constant. En dan zie je die gele, dat is ook de kolenprijs. Die hebben ze ook nu vrij constant. We hebben het nu over 24 tot. Dit is wel een wat grotere as. Dit zijn de contractprijzen, dus die zijn wat zeg maar stabiel. En de spotprijzen die worden uitgedrukt hier in die blauwe natural gas prijs in New York, de hub en de natural gas Henry Hub prijs. Dus opvallend is dus in ieder geval dat de blauwe lijn en de bruine lijn de gasprijs omhoog gaan en de rest relatief stabiel. En door de schaal lijkt het allemaal natuurlijk wat langere lijnen, maar de korte termijn, de afgelopen 6 tot 9 maanden, is die kolenprijs echt hard naar beneden gegaan. Dat zien we dus ook nog een keer hier echt in die grafiek, dat je hier die knik ziet, dat eigenlijk zo sinds september, oktober 24, echt zie je nu een versnelling aankomen. Nou, waarom laat ik dat zien? Nou, normaal, Tom, spreken we wel over aardgas. Daar komen we zo meteen nog even op terug. Maar dit is er nou daadwerkelijk echt gewoon aan de hand. Nou, wat is er gebeurd? Even voor mensen die gewoon willen snappen in boerentaal van wat er gebeurd is eigenlijk, is dat we een periode hebben gehad in Europa waar eigenlijk best wel weinig wind is geweest en het is koud weer geweest. Nou, dat samen bij elkaar heeft gezorgd dat we, dat zie je onderin rechts beneden in de schaal, dat we 25 miljard kubieke meter meer gebruikt hebben in Europa. Hè. Voor referentie, in Nederland gebruiken we ongeveer 30, 33 miljard kubieke meter per jaar. Nou, dan hebben we in Amerika, zie je ook dat we hebben een beetje die koude Arctic gehad. Dat heb ik vaak laten zien ook, en de kaartjes. Daardoor zijn die aardgasprijzen omhoog gegaan. Dus daar hebben ze dan een tekort, in ieder geval afwijkend van de afgelopen 5 jaar, van 15. Dus bij elkaar hebben we een tekort van 40 miljard kub. Wat waren de positieve punten voor de aardgasprijs? Het was in China was het relatief warm en het was ook in Rusland was het wat warmer. Nou, als je die twee bij elkaar optelt, dan kom je ongeveer op zo'n 15 miljard wat meeviel. Dus aan de ene kant 40 miljard hebben we te veel gebruikt, 15 miljard hebben we minder gebruikt. Dus het tekort blijft 15 miljard kub. Nou, er zitten ongeveer 170.000 in een bootje. Heb je ongeveer 7 bootjes nodig voor 1 miljard kub. Keer 25, 225. 175. Dus daarom zie je dat er ongeveer tussen de 150 en 200 schepen extra nodig zijn om weer op die 90% vulgraad te komen in Europa. Dus als je dat hoort, dan heb je nu in ieder geval het rekensommetje waarom dat zo is. Dit is een plaatje wat van de EIA komt, is ongeveer 1, 2 dagen oud, dus vrij recent. Dus nu is gewoon de vraag van in hoeverre is Europa in staat tegen een redelijke prijs dat tekort gaan dekken. Nou, en die redelijke prijs, dat zal waarschijnlijk wel weer tegen gaan vallen, want net zoals we nooit verwachten dat na 2 milde winters het ook wel eens koud kan worden, hebben we ook moeite om in een periode, wanneer het nog relatief warm is, voor te stellen dat het heel warm gaat worden in de zomer. En dan vinden we het ook nog moeilijk om voor te stellen dat het nog wel eens een keer heel koud gaat worden in winter 2025-26. Dus ja, daarom denk ik
dat je als belegger dus wel moet inspelen op die aardgasprijzen. Je ziet het ook nu, hè, wat gebeurt. In Canada is het nu heel erg koud. Die aardgasprijzen die zijn nou ja, ongeveer 10% gestegen in een paar dagen tijd. We zaten op bijna 3,7. Nu zitten we weer op 4,2 dollar per miljoen BTU. Dat is echt heel snel gegaan. Ja. En dat gaan we meemaken heel het jaar lang. Met een beetje te warm weer vanaf Europa, Verre Oosten, hè, of in de VS, schieten de prijzen omhoog in aardgas. En tegengesteld ook, als het allemaal wel meevalt, zul je zien dat die prijzen ook heel hard dalen. Maar goed, als je daar goed bij zit, dan kan je als handelaar of als belegger kan je daar gewoon geld aan verdienen. Dus wat dat betreft maakt het wel interessant om in ieder geval dit jaar nogmaals gewoon in aardgas te beleggen. Ja, en in Canada, je zei het al, het is nu even heel erg koud. Er is een ijzelstorm geweest, waardoor er 300.000 mensen zonder stroom zitten. Maar het Ja. is daar echt beestachtig koud nu ineens. Dus dat is vrij opmerkelijk. Nou ben jij bezig. Je hebt al een rapport uitgegeven en er komt nu een nieuw rapport uit. En die beide rapporten die worden in de markt gezet. Kan je daar iets over vertellen? Goed, dus ja, zoals je weet, ja, we hebben natuurlijk ook via de nieuwsbrief iedereen geattendeerd op het olierapport van 2025. Er staan ja, eigenlijk heel veel informatie over hoe die oliemarkt werkt. En ook hoe die aandelen, hoe je die nou aan moet schaffen en hoe je daar kan profiteren als belegger in 2025. Daarnaast ben ik nu bezig op dit ogenblik, is ongeveer over 3 weken klaar. Dat wordt ook via de nieuwsbrief, wordt dat bekendbaar gemaakt om 10, 12 aardgasaandelen ja, te belichten. En waarom je juist die aandelen zou moeten kopen met een split tussen producenten, opslag, transport. Eigenlijk is 2025 naar mijn mening het beste jaar wat er gaat komen voor aardgasaandelen. Omdat er na 2027 heel veel extra productie komt. Maar alle productie die nu al was aangekondigd en vertraagd is door Biden vanaf februari eigenlijk 2024 ervoor zorgt dat eigenlijk de jaren 2025 en 2026 de krapste jaren worden in de markt. En daarvan zou jij als belegger, denk ik, willen profiteren. Dus daar 2, 3 weken wachten, Tom, en dan is dat rapport beschikbaar. Ja, en als je nu het olierapport bestelt, dan krijg je dat een gasrapport erbij, hè? Ja, het zijn 2 rapporten samen, want ik denk sowieso gewoon om het aantrekkelijk te maken. Maar als je belegt en je bent geen 100% groene belegger, dan zeg ik van oké, dan vind je het dus ook belangrijk waarschijnlijk dat je rendement maakt. Dan is het rendement wat je kunt maken met olie en aardgas allebei goed in 2025, 26. En het voordeel daarvan is, je spreidt dan een beetje enerzijds energiegerelateerd economie, olie, anderzijds meer temperatuurgerelateerd aardgas. Hartstikke mooi. In de beschrijving van de video staat de link naar waar je de rapporten kan bestellen. Ronald, dankjewel. En Graag wij gedaan. gaan volgende week weer een volgende gesprek hebben. Alle kijkers bedankt en tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Houdoe. Hoi.